Sorry, maar ik heb helemaal niks met het dwepen met de eerste liefde. Gelukkig. Nee, ja. Ik bedoel, dat ligt allemaal in het verleden, maar evengoed heb ik er wel iets over geschreven natuurlijk. Dat was ook mijn voornaamste beweegreden, want eigenlijk heb ik vanavond nog iets anders en moet ik ook vroeg weg. Maar ik heb speciaal voor deze middag 3 gedichten daarover geschreven. En die ga ik nu dus voordragen. Jong geleerd, oud gedaan. De eerste keer is altijd door de ogen van het kind. Maagdelijk ontwaken. De zee zien en denken dat je van de horizon valt. Tegen bergen opkijken als een machtige god. In je grot alleen plaats voor vader, moeder en het ijdeltuiterige zusje naar wie alle aandacht uitgaat. Dan het speelveld van hartezaken. Je bent een open wond, dus je wordt verliefd. Op romantische cowboys en waaghalzerige indianen. Arendsoog, Old Shatterhand, Winnetou, Witte Veder. Die Indische jongen in de klas, omdat zijn huid goudkleurig was, waarbij jouw witheid als Pierlala's dood bleek afstak. De meester in zijn gebreide trui, die je een 10 voor taal gaf, en daarom dacht je dat hij een oogje op je had. De leraar Duits, die je overal achtervolgde, tot hij je met een oorvijg tot bezinning bracht. De luister van de dagen, waarop je niet lief had, maar aanbad. Het gezag van de man over aanhankelijke teefjes. Hokken bij de radio in afwachting van broeierige boodschappen. Je wordt volwassen, groeit met de liefde mee. Vrijwillige waanzin. De eerste liefde mag een enkeltje naar de maan. Hij zag me niet staan, of deed althans alsof. Zijn ooghoeken pelden uit als ik heel goed geregisseerd aankwam waaien. Overal waar hij was, was ik niet ver bij hem vandaan. Ik memoreerde zijn rooster, kende al zijn gangen. Ja, die gang was mijn loopgraaf waarin ik lag te wachten tot hij de hoek omkwam. Toetasten was niet aan de orde. Simpelweg van het kijken raakte ik al voldaan. Ik was niet bij hem weg te slaan als een kat die zich vrijwillig op het spek had laten binden. Het was de schuld van de roosterplanners. Die hadden mij opnieuw in zijn klas moeten plaatsen. Had ik niet bij zijn nacht van nebenhinter, weliswaar niet alle dagen, maar toch 3 heerlijke lesuren in de week krankzinnig zijn charmante gehardheid kunnen drinken. Soms zei hij iets wat gemeend overkwam. Soms maakte hij de onnozele bloem het hof. Hij was oud, maar zoals een eik dat is. Ik wilde schuilen aan zijn bast, maar dat was hem niets gedaan. Ik was bakvis, hij mijn straffe leraar. Nou, en zoals ik al zei, heb ik helemaal niks met eerste liefde, maar des te meer met laatste liefde. Voor altijd. De laatste liefde is als de eerste met meer diepgang. Je wordt verliefd, denkt de prins terug in het strakke vel. Je telt de uren niet tot je hem weer ziet, want je dagen zijn toch al geteld. Je weet dat hij toch niet belt, want hij is niet zo'n prater. Dat zijn ze nooit in hartezaken. Lui is hij geworden, heeft de stoute schoenen uitgetrokken en bergt futloosheid achter de rits op. Maar je vergeeft het hem, want je bent zelf ook niet van zonde vrij. Strijkt de hand over zijn gebreken als bij een oude vos die zijn haar maar nooit zijn streken verliest. Je voelt je een overrijpe vrucht in de rimpelige handen van late liefde. Laat het gisten. Pers uit het verdriet de volste wijn. De pijn heeft zin. Er is een bitterzoet verlangen naar wat nooit was. De gemiste tijd. Dat je nooit samen jong kon zijn. En toch is het alsof het altijd al zo is geweest. Hij kwam alleen wat later. Bedenk, de verloren jaren haal je in de eeuwigheid weer in.
enige echte kenner van liefde. Jullie zijn